Ik heet natuurlijk jullie allen bijzonder welkom op deze prachtige herfstmorgen en dit mooie weer in deze prachtige omgeving. Ik heet natuurlijk tot ontwikkeling te brengen en vrucht te laten dragen. Wij danken u voor ons vruchtbare land, voor het gras waarvan het vee kan leven, voor de opbrengst van akker en moestuin, voor de druiven in onze wijngaard. Mogen wij tijdens ons leven genieten van wat u ons schenkt en van de vruchten van onze arbeid. Laat ons bidden. Het is aan u. Ik heb wat mensen. Gaat het nou goed? Oh, wat een lawaai. Welkom allemaal. Ieder jaar meer. Het is werkelijk geweldig. Twee wijnkoningen. Deze heb ik op de wereld gezet, is maar dat u het weet. Ja, dat moet het. Dus dat is een groot succes. En ik ben niet haar moeder, dus dan. Welkom. Deze lieve mevrouw, die krijgt nou een heel zwaar jaar, want ze is gastvrouw. Voor alles wat de wijn betreft. En we hebben hier een paar geweldige wijngaarden. En een daarvan is van Wim Hendricks. Was oorspronkelijk door mijn man geplant. Wim Hendricks deed het samen met zijn lieve vrouw, Leni van Bavel. Waarvan wij vorig jaar op de wijngaard het as verstrooid hebben. Dus we krijgen prachtige druiven. Het is maar dat u het weet. Ja. Mijn wijn gaat door. En dat hebt u als u vandaag geweest ben bij de dienst, waar ook een eerste keer in is, de pastoor Heine. Nou, daar kon hij echt veel van leren. Het was een geweldige dienst. Dat gaat zo meteen gebeuren. Ik ga even dit glas neerzetten, want we gaan een toast uitbrengen. Met die jubileumwijn uiteraard. En die toast gaan we uitbrengen samen met onze nieuwe wijnkoningin. Met burgemeester, met de deputé, met de voormalige wijnkoningin. En kijk, er staat zelfs een glaasje voor mij bij.
Goed, laten we toosten en laten we dan ook meteen maar zingen het lied dat al 16 jaar hier bij dit wijnfeest hoort. Het lied over de Waalwielerse wijnkoningin Dobby de Ranke. En jullie mogen allemaal meezingen. De tekst van het refrein staat daar. Zien we hier, dan komt de schutterij, dan komt de koning uit Waalwillig. Nee, uit Mechelen moet ik zeggen, of niet? Ja, ja. Wordt er over gedebatteerd, merk ik. Ja, oké. Maar ze zijn hier, maar er zijn ook gasten uit Canada, die brengt u zelf mee, mevrouw Schepen. Canada, maar ook Aalsmeer, uit Horen, Leiden. En zo gaat dat door. Dat komt hier naartoe. Voorschoten, wie biedt meer? Hoe zegt u dat? Ierland, Dublin. Wauw. Kijk, dat is het Waalwillen Wijnfeest. Mensen komen van heinde en verre om hier de sfeer te proeven,
om hier de wijn te proeven van de fantastische wijngaardeniers. Om gewoon gezellig met elkaar hier te zijn. En fantastisch mooi dat DPT van den Broek de moeite heeft genomen vandaag hier te zijn. Om dat even mee te maken. Welkom. Laat hem vooral smaken. Te lang praten moeten we hier niet doen. Daar is dit feest niet voor. Dank aan alle organisatoren voor deze fantastische uitvoering van de Wawelen Wijnfeesten. Geniet vooral met elkaar vandaag. Welkom. Dank u wel, burgemeester. En dan krijgen we nu een kleine obade van de Schutterij en Klaroenkorps van Sint-Sebastianus uit Mechelen. Ja, of niet? Ja, die zijn een beetje zuinig. En dan zo'n schutterij, klasse. Lieve mensen, geweldig om hier te zijn. Geboren en getogen in de Kerkrade. Ik ben hier in mijn jeugd zo ontzettend vaak geweest. De kerk in Waalwijk op pad gelopen. De zalen kerk in de Miers. Geweldig, ondertussen woon ik in Noord-Limburg. En als ik dan zo'n buitenkansje krijg om weer terug te gaan naar mijn eigen geboortegrond, hier in het zuiden, dat voelt dat fantastisch. En als je dan zo'n feest ziet, een wijnfeest, niks is zo Zuid-Limburg, zou ik kunnen zeggen. Ja, bier, dat is ook Zuid-Limburg, maar wijn, dat hoort er ook bij. Ontzettend belangrijk, en dat denk ik bij mezelf, wat moet het op dat moment die oktoberfeesten. We hebben onze eigen wijnfeesten, zoals die hier zijn, hier in de Waalwijk. Ik wens jullie als samenleving hier in Zuid-Limburg ontzettend veel succes. Zo organiseren, nu al voor 16 jaar achter elkaar, maar het is echt een klasse combinatie van en ondernemerschap, en vakmanschap, en volkssamenhorigheid, samen met elkaar de samenleving maken. En hoe kan dat nou mooier dan met wijn? Toen ik hier net aankwam, sprak ik burgemeester Bas van der Tilla. Ik kreeg een lekker glaas wijn aangeboden. En het zoontje van Bas stond er ook bij. En die was 9 jaar oud. Jawel, hij kijkt nu met zijn ogen omhoog. Want nu komt hij in het schijnwerpers te staan. Ik vroeg aan hem, mag je niet proeven? Uiteraard mocht dat niet, dat is ook heel goed burgemeester. Maar ik verhaalde toch even uit mijn eigen tijd. Ik was 8 jaar oud en toen had ik al mijn eerste slok wijn binnen. Ja, ik ken het hier. Gewoon volle zaal. Alsjeblieft. Maar het was mis zijn voor jullie geruststelling. En dat is misschien ook een goed. Lieve mensen, nogmaals proficiat. Proficiat met zo'n prachtige wijnkoningin. Ja, ik stond er eventjes helemaal voor, maar nu staan we volop in de schijnwerkers. En dat komt er toe. Die mensen een fantastisch wijnkoningin jaar toe. En dat zal overgeven. Ik dank jullie wel en nog een geweldige middag. Salut! Nummer 1, vuur! Nummer 2, vuur! Nummer 3, vuur! Nummer 4, vuur! Vuur! Verder! 2! Dames en heren, een applaus! Kijk, en hij is in het dagelijks leven, hij zat in Mechelen, hè? Misschien kennen een aantal mensen hem. Hij heeft daar dus uitsluitend witte druiven staan, maar die hebben we dus net ook even bekeken. Althans vanaf het feestterrein, dat is zijn wijngaard. De tweede wijngaard is hier verder naar boven, de wijngaard van het Klauwers, Sint Cunibert. En omdat daar precies hetzelfde te zien is als daar en daar, loop ik gewoon met jullie over mijn lievelingspaadje, dat is hier, naar mijn wijngaard, de Wittemer wijngaard, daar staat het bord ervan. En dan vertel ik daar nog wat meer over de druiven. En je krijgt ook dadelijk voor mij een opdracht. Zusammen seid trinkenheit, mir ein, nach Liebe jedermann.
Geschichte, bringt den Wein nie allein. Hast du Sorgen oder willst du richtig feiern? Ja, da müssen ein paar Freunde bei dir sein. Bei dir sein, trink den Wein nie allein. Wenn man trinkt, muss man zusammen sein. Trink den Wein nie allein. Lass dir lieber jemand ein. Trink den Wein nie allein. Wenn man trinkt, muss man zusammen sein. Trink den Wein. Begin, doe flapster niet mee alles goed en verdink je even voor verschrijden. Maugel hoort er voor ons in, de leefde blief, juist wie begin, een fijntje vlieg tussen ons bijen. Ik hoort van dicht, doe liks met elk jaar steeds mee. Een stuk van mij, al ken ik elke frons en lach van die gezicht, ik hoop steeds meer van die. Steeds niet van dit.